We hebben hier Willem tegen Finn. Ze gaan even judoën. Kijk wie de sterker is. Dames en heren, jongens en meisjes, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. En vandaag is het weer een keertje vroeg. Het is 9 uur. En kijk eens eventjes wie er is. Moet je eens eventjes kijken. Laat je even horen. Laat je even horen. Hey, Sam Postema. Maar knallen vandaag, ondanks dat het regent. Ja, ik ga gewoon mee sporten met jou. Moet je nagaan. Ik ben echt een ochtendmens en ik ga gewoon met jou mee sporten. Ik appte jou en ik was echt helemaal verbaasd dat ik een appje terugkreeg. Goed, hè? Dat je wakker was. Yes! Let's go! Nou jongens, we gaan lekker richting Haarlem en dan gaan we lekker sporten. En we gaan er gewoon een hele leuke dag van maken, dus let's go! Nou jongens, Vincent's ochtend hebt. Jij maakte net een foto om naar Niek te sturen. Kijk, op die foto, ik heb al een soort rare ochtend. Altijd als hij wakker wordt, ja. Kijk nu, ik heb kleine ogen, mijn stem werkt gewoon niet. Ik moet gewoon echt een uur lang opstarten gewoon. Ja, dat heb ik. Niek kent ons ook. Moeten jullie nog tanken en ontbijten? Ja, zeg ja. Mensen kunnen ons echt goed inderdaad. Mensen als wij te laat komen of zo, we komen nu ook 10 minuten te laat aan in Haarlem. Is het altijd nog zo van, ja, is, zeg maar, kunnen we het nog maken om nog even snel te tanken of een ontbijtje te halen? Maar het is wel belangrijk om te ontbijten, Sam. Ja, helemaal als je een big boy wilt worden. We gaan er straks even een beslissing over maken. Want ja, we moeten wel even de gains wat meer. Maar het is 3 minuten. Ja, hoeveel kom je later? 3 minuten toch? Ja, 2 minuutjes later als je een beetje snel bent. Als je echt snel een pitstop maakt, 2 minuutjes. Oké. Okay. Ik denk dat we het gaan doen. Ja, ik denk ook, ik vrees dat het er wel in zit. Ik denk het ook. Aangekomen in Haarlem. En moet je eens eventjes kijken, wat een gezelligheid. Niek is erbij, Willem, Sam en Ruben is er ook erbij. Ze gaan erop kloten, jongens. Nee, het wordt niet zo'n training. Sam, jij gaat lekker met Niek sporten en met Wil. En ik ga met Ruben sporten. Hey, succes. Niet te veel gewicht doen, hè? Niet scheuren. Geen gekke booty krijgen. Sam, laat je als hoofd voor deze 40 kilo. Hè? Ja, kom, laat je nou al even hoofd. 40 kilo, kom op. Fucking go, let's go! Ja, die bal is er weer. Lager. Kom op, Sam. Dat is voor mij, jongens, voel ik mij aan. Suck it like you mean. Kom op, Sam, ga naar het pik toe, kom maar. Ga naar het pik. 3. Lekker, Sam, kom op! Yes, guys. Zo, jij bent echt je bent niet normaal sterk, hè? Zullen we mij tegenwoordig ook Rambo pik? Fuck raar, man. Rambo. Wat heb jij echt geboekt in zo'n korte tijd? Ja, niet normaal. Zo trots op alle zijn. Ik ben zo'n PT'tje hier, zo. Lekker, boys. Ik wil jou eens zien groeien. Het is oké, hè? Ja, wat is oké? Wat zit je nou? Wat lig je nou, man? Ik heb gewoon net... Ik probeer gewoon te maxen. Ik heb best een lekker last van onderrug, dus moet even liggen. Even liggen. Sam, geen grote mond tegen de trainer. Gewoon blijven trainen. Kom op, Sam, goed boy. Wat is het niet standje? Weet je wat ook vervelend is? Want hier is wel een zijkantje. Dat is ook niet eerlijk. Oh, oh, oh. We hebben hier Willem tegen Finn. Ze gaan even judoën. Kijk wie de sterker is. Dat is oké. Zo, dat is een gewaagde pot, hoor. Kijk, jongens, het kussen ligt er nog. Zo, hij moet wel even recht gaan staan, zo hats. Ik dacht dat als ik de auto op slot doe terwijl er nog iemand in zit, dat het een alarm dan afgaat. Maar blijkbaar doet hij dat niet. Hey, Sam, kom even in beeld. Kijk, mensen die vragen zich misschien af waarom wij de hele tijd hey zeggen. Hey, let's go. Hey, let's hey, go, hey.
Ja, ik weet niet waarom we dat zeggen. Dat is eigenlijk gewoon lachen. Ja. Het is uiteindelijk ooit een beetje ingeslopen. Hey, laat je even horen. We zeiden, ja, omdat het mij hier zei iemand het. Ja, Menno. Menno zei het. En toen hebben we die aflevering van Man bij het Hond gekregen met de Turbopleep. Ja, laat je horen voor de Turbopleep. Hey! Ja, en nu is het gewoon, hey, laat je even godverdomme horen. Je wordt gewoon lekker wakker van. Als je ooit een keer niet lekker in je vel is, moet je gewoon even roepen, hey, let's go! Dan heb je meteen weer zin in het leven. Echt waar. Ik ben eventjes op de zaak geweest en ik heb net gewoon een dutje gedaan. Ik zat gewoon even lekker op mijn telefoon en opeens viel ik in slaap. Sam die is net eventjes weggegaan met de Uber toen ik aan het slapen was. Die is naar de Sarah gegaan om spullen te kopen. Want vanavond blijft hij waarschijnlijk bij mij slapen weer. Maar ik ga nu richting Haarlem Centrum. Want ik ga lekker een broodje halen bij Gamon. En daar komt Sam ook heen en Niek is daar nu ook. Dus let's go naar Gamon. Heb ik iets verkeerds gedaan, meneer de politieman? Ben jij een parkeervergunningshouder of kom jij laden of lossen? Ja, ik kom mijzelf uit de auto lossen. Oké, stap maar uit. Oh, big, die training vanochtend. Ik voel me, ik kan gewoon niet lopen, denk ik. Toch maar even op een terras gaan zitten, want Gamon was dicht. Hey, gaat het wel? Nee, gaat niet zo goed. Gamon is dicht. Ja. Nu zitten we ergens anders en onder een stomme tent. Ja. En niemand. Oh. Zou hij dit hebben gehoord? Ik kwam net even die open kaart brengen. Beter heeft hij dat niet gehoord. Sam Postema! Hey, let's go! Hey, heeft hij jou geregeld? Ah, oh, super, de hond. Ja. Hoe heet die? Hippie. Oh. Hey hippie. Zie je toch? Ja, dat zie je wel. Het is echt een hippie dog. Een hippie dog. Ja. Wat heb je allemaal gekocht? Ja, wat heb je allemaal gekocht, Sam? Ik heb gewoon een hele outfit maar dan opnieuw en schoon gekocht. Letterlijk, hier kijk ik echt exact één op één dezelfde look. Maar dat doe ik altijd. Als ik echt naar de Zara ga, ik denk dat ik elke week al voor 100 euro dezelfde auto bij de Zara. Omdat je hem elke keer gewoon geen zin hebt om te wassen. Ja, letterlijk geen grap. Maar eerlijk, ik draag ook alleen maar zwarte broek met zwarte. Ik draag ook alleen maar zwarte broek en een zwart t-shirt. Daar word ik succesvol van. Hoef je niet te kiezen in de ochtend. Gewoon sta je op. Hop! Broek aan, shirt aan. Oké, gaan. Nou, Sam, ga maar lekker zitten, jongen. Nou, wat lekker zeg, hè. Hey. Lekker in de zon zitten. Heerlijk. Nou, Sam heeft het ijskoud. Te warm. Ben jij een koukleun? Nee, ik heb te warm. Dus ik even omdat ik niet verbrand. anders wordt het sneuvel zo rood. Wordt het Rudolf. Een dekentje voor Sam. Even een dekentje. Het is oké, vriend. Het is oké. Nou, dan kom je terug. En gewoon een fucking bom gekregen. 109 euro. Voor wat? Ik zeg letterlijk nog tegen jou, we gaan even laden lossen. En we gaan gaan moeten. Maar we hebben het ook geladen lost. Inladen. Al ingeladen. Ja, inladen. En, godsdorie. Kan je hier nog een zwaar maken? Ja. Een bonnetje. Oh. Telefoon had. Hele stoel zat vol met cola. Tas heb ik hem doorweekt. Ja, weet je. Sam. Soms zit het in het leven mee en soms zit het tegen. Waarom heb jij altijd van die rare ongelukkige dingetjes? Ja, ik weet niet. Ik kies er ook niet voor. Maar het gebeurt altijd. Ja. Ongelooflijk. Zou ik je anders gewoon lekker thuis afzetten? Ja, zet me op de bank af. We zijn weer aangekomen in Krimpen. Moet ik drank halen, ja of nee? Ja. Oké, top, ik ga drank halen. Ja. Jongens, het is woensdag, maar hey, dat maakt niet uit. Het is dan nog misschien geen weekend, maar het weekend komt er wel al aan. Sam, kom eens heel gaar uit die boom. Hij is er nu wel ingekomen, maar ik weet niet hoe hij eruit meer komt. Nee, dus nou ja, we laten hem lekker zitten. Ga jij er anders even bij? Nee. Niek, ga hem even halen. Sam, ik tel tot 3. Ja. Ja, kutpik, dit is fucking eng, ouwe. Oh, wat een mogol. Hij voelde dat kan je stoeltje neerzetten, alsof je vanaf daar op een stoeltje... Je moet aan deze kant, hier is nog een lage tak, Sam. Noord, zuid? Noord. Noordjes? Piet, je kan toch hier? Ga gewoon hier. Je kan gewoon hier achteraf. Nee, dat is wel prima, ja. Gewoon nu laten zakken. Geef even iemand zijn hand. Ja. Piet, mijn schoen valt uit. Fucking zieke apen jij, ja, hoor. Nou jongens, Ricardo. Ik neem even de vlog over. Het vindt ze te lui om content te maken. Maar Ricardo loopt in de tuin en ik kwam op het... Hey, de sniesjes. Zijn we aan het chillen. Nice. Op het goede idee om een paar druiven op Ricardo te gooien. Dus dat gaan we nu doen. Hij is daar. Ah, kut. Maar hij ziet hem al. Ja, hij ziet me al. Ik ga het alsnog proberen. Nu zit de deur nog op slot. Jongens, het gaat helemaal mis. Nu is de deur open. Ja, oh, hij heeft er eentje gekopt. Lekker jongens, plan succesvol.
Hij heeft een mooi drijfje op zijn hoofd gehad. Nu kunnen we weer lekker verder gaan met leven. Laat je godverdomme horen voor de druiven. Hey, hey, hey! We gingen een potje koenen en degene die als eerste het woord koen heeft, die verliest en die krijgt kontje rossen. Dus we gaan nu een kontje rossen doen. Ja, iets verder, iets verder. Kom op, Sam, rossen. Ja. Zo. Oh. Oh. Ik ben bijna tegen het raam waar de Ferrari achter staat, hè? Oeh. Daar ging de plant en de boot is stuk. Laat je horen. Oké, nu ik nog. Hey. Ik ben er klaar voor. Deze gaat rechtstreeks op seconde. Let's go. Laat je horen, Niek. Kom jij daar even goed vanaf, jongetje? Is het even jouw beurt? Ja, maakt mij niet uit. Kom maar. Zijn ze er klaar voor? Ja, denk ik wel. Nou, Niek, jij mag beginnen. Ben je er klaar voor? Let's fuck go. Ja, ik weet wat je wil zeggen. Ah. 3, 2, 1. Ja, lekker op zijn kuit. Goed gedaan. Kuitjes! Eerste reactie, Nederlands elftal. Hoe heb je gespeeld? Oh, fuck. Alright. Oké, ik ga. Je kan beter gewoon laag schieten en dan gewoon mikken. Sam, wat is de tactiek? De tactiek is gewoon keihard rammen op zijn aarskanaal. Ja, ga eens bukken, bukken, bukken. Oh! Oh! Die was echt heel lekker. Die was heel lekker. Kut, Sam. Lekker. Jullie missen mij net volledig, alle drie. Helemaal niet, helemaal niet. Oh! Oh, alle drie raak! Nog een potje? Nee, ik stop nu. Hè? Eén potje. Vind ik ook raar, kom op, nog één potje. Sniff, anders mooi even mijn bed. Doe eens even. Nee, los. Rustig. Ja, zo, goed zo. Niet meer doen. Sniff? Ja, kan je wel lief doen nu. Ik heb net lekker gedoucht, want we zijn ook de jacuzzi in geweest. En we hebben lekker gevoetbald en toen was ik lekker aan het zweten. En ik heb 2 keer verloren, dus ik ben één keer echt goed geraakt door Sam op mijn reet. Maar goed, de gasten zijn alweer naar huis. En ik ga ook lekker mijn bed in. Ik ga eens een keer vroeg slapen, denk ik. Dus, vond je dat een leuke video? Laat dan een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren. En dan spreek ik jullie later.